Hallo allemaal, vandaag Jordan weer van Dutch Gamingcast en vandaag presenteer ik jullie Terraria. Het is een nieuwe, onder andere, ja, soort van nieuwe serie die ik ook ga doen. Naast Minecraft, ik zal natuurlijk waarschijnlijk hoofdzakelijk Minecraft blijven uploaden, maar ik dacht, laat ik dit eens proberen. Ik vind het zelf een erg leuke game. Het lijkt er wel redelijk op, maar toch ook weer niet. Zoals je ziet, dit ben ik, laat maar zeggen. En dit is mijn soort van krot, kun je beter zeggen. Ik moet een huisje voorstellen, ik moet alleen een dak maken. Dat heb ik nog niet echt gedaan. Ik ben al redelijk ver met de game zelf. Dit zijn mijn NPC's. Ik weet niet of jullie dat al kennen. Ja, dan kun je dus bijvoorbeeld bij deze vent, die kun je bijvoorbeeld explosieven en zo kopen. Bij de ander kun je weer een wapens kopen. Bijvoorbeeld een kanonnen. Geweren, mini shark. Zo te zien kan ik nu een shotgun kopen. Dat wist ik nou zelf niet eens. Nurse. Bij dit ventje kun je rocket boots kopen. Dat is best vet trouwens. Die heb ik trouwens al, maar in ieder geval, ik laat jullie meer weten over deze game. Als jullie willen dat ik er een let's play over ga maken, dan start ik sowieso opnieuw. Met een nieuw account sowieso. Ik ga je nu een beetje een overview geven van, ja, wat is het nou en wat kun je er meer doen. En ja, dus laat ik beginnen met de basics. In Terraria is het de bedoeling om te overleven en eindbaas te verslaan. Je moet je dus goed, goed armor maken en zo. Wapens, trouwens, dat is... ik word even afgeleid, sorry. Wapens moet je maken en dat soort dingen. Die moet je dus beschermen tegen monsters ook, vooral voor de eerste nacht. Je kan net zoals Minecraft kun je hardcore mode nemen. Je kan softcore nemen, dat doe ik nu op het moment. Dus dat is als je doodgaat, dan verlies je spullen niet. Oh. En je kan, hoe heet dat... Ja, iets van medium core of zo. Ik weet niet precies hoe het heet. Maar in elk geval, daarmee kun je... als je dan doodgaat, verlies je alleen je items. Dan ga je niet dood. Maar je verliest wel gewoon je items. Net zoals Minecraft overigens. Wat kun je nog meer? Je kunt naar de onderwereld. Ik wil je nu al even mijn mijn laten zien. Die gaat hier naar beneden. Don't worry, we vallen gewoon even een stukje naar beneden. Ja, wat hebben we allemaal in de mijn? Nou ja, van alles. Gewoon oor. Zoals ik al zei, oor. En van allerlei monsters. En het wordt nog echt een hel om hier beneden te komen. Ik weet niet eens of we het gaan halen überhaupt. Helemaal beneden. Want we worden echt zwaar tegengehouden door van alles. Echt zwaar vervelend. Ik zal het proberen. En ik zal ook vooral proberen beneden te komen, maar of dat echt helemaal gaat lukken is de vraag. Want zometeen, nou, dan komen er monsters. Dat wil je niet weten. Dat was trouwens een vaande skeleton. Dat is nog een makkelijk monster. Die komt zelfs nog uit niet hard mode. Hoe wil ik het eigenlijk noemen? Soft mode? Maar ik weet niet. In ieder geval, je hebt hard mode. Unlock je na de wall flash, zoals ik net al zei. Oké, nog een stuk naar beneden. We moeten nog wel, ja, een stukje. Een aardig stukje. Jongen. Die rocket boots zijn echt zwaar, chill. Oh. Als die in Minecraft nou ook hadden, kun je gewoon even een stukje vliegen. Zo. En je valt niet dood, laat maar zeggen. Als je het gebruikt. Dit is het punt waar het dus echt gevaarlijk wordt. Hier komen echt de vervelendste monsters ooit. Dus dat kan ik jullie vast meegeven. Verder de rest, ja, hier begint dus al corrupted slime en weet ik allemaal. Het is echt zwaar vreemd. Hier moet je die damage zien die op mij aandoet. Zo doen we dat. Sowieso de potion. Ik hoop echt dat we dit gaan overleven. Ja, hier corruptors. What the heck is dat? Een cursed hammer. Oké, dat ding is zwaar weird. Maar ja, we gaan hem gewoon even verslaan. Nice. Hartje, geef mij die maar. En die corruptor moet echt opzij, man. Kan ik die... Yeah. Dat heeft echt geen nut. Oké, misschien met magic trouwens. Hier, magic. Ik zal je magic geven. Ho, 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 ho. Ja, hij staat.
Nice. Een whole crap. Wat schiet jij op mij? Doe normaal. Nee, doe normaal. Ik meen het. Kap daarmee. Raak me niet aan. Oké, hier nog verder naar beneden. Het is echt nogal een stukje. Nou, trouwens. Het is niet echt ontzettend ver nu weer naar de onderwereld. Maar het probleem is, ik word gewoon tegengehouden door al die monsters. Trouwens, ik moet even snel... Oh, kak. Krijgen we dat ook nog? Ja hoor. Dit meen je, man. Dit meen je gewoon. Ik probeer wat te laten zien en dan krijgen we dit. Hier naar beneden. Dan komen we bijna bij de Mithril Ore. Dus er moet even iets uit. Maar ja, juist. Dat kan ik weggooien. En dan gaan we proberen... Ah, kom op. Nee joh. Nee joh. Dit is nog een sterkere versie. Kom op. Ja, kom maar op dan. Hier, dat bedoel ik. Wat ga je doen? Not even close to killing me. Oh ja, nice. Dark mummy. Daar heb ik allemaal niet om gevraagd, jongens. Het enige waar ik om vraag is gewoon dat ik naar beneden mag. Veilig. Hier, huppa. Voor je hoofd. En hier was ik net 2 keer achter elkaar doodgegaan. Dus dat had ik even geskipt uit het filmpje. Dit was echt een hardcore foul. Dus ik hoop dat het nu wel goed gaat. En dat er niet... Ja, dat bedoel ik. Oké, snel. Hebben we nog wat blokken? Nee, hè, meen je niet. Nee, kom op. Oprotten nou, jongens. Dit bedoel ik. Dit gebeurde dus net ook. Ik word er echt helemaal goed van. Ik ga even hier wat blokken minen. Zodat... Ah, kom op. Kom op, ga weg, man. Die corruptors, hè. Holy shit, trouwens. Kom op. Ga neer. Hier, kom dan. Ja, dat bedoel ik. Dan durf je niet, hè. Beter kunnen we die hier houden. Ja, geditcht, gast. Oké, nice. Nu kunnen we dit gaan minen zo. Ah, kom op. Dan gaat hij omvliegen. Mogel. Wat moet ik hier tegen doen? Ik kan hier nog even wat blokken gaan. Kunnen jullie gelijk ook zien hoe je dingen hebt. Dat is best een vet dingetje. Hier kan je van allerlei soorten materialen maken. Van adamantite, mithril en cobalt. Dat is een cobaltbank. Ja, is ook wel chill, maar... Mithril is beter en adamantite is de beste versie. Oké, beter, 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 beter. Oké, nu kunnen die corruptors even niet bij ons komen. Dus kunnen wij gewoon even rustig dit mithril maken. Nice. Oké. Dit is dus een van de nieuwe ores ook in het spel. We gaan zo naar de onderwereld. Ik wil een heel eventjes dit mithril maken. Dan kan ik jullie ook meteen laten zien met crafting. En het smelten van de ores in deze game. En dat is ook wel nice geregeld, vind ik. Het is ook ja, een soort van Minecraft zelf, maar toch iets anders. Want je kan het in 1 keer maken. Dus je hoeft niet te wachten tot het klaar is. Dan gaan we eventjes een stukje naar boven hangen. En een torch plaatsen. Lijkt me handig, dan kunnen we wat meer zien. Okay, nice. We hebben bijna alles. Oké, daar hebben we alles. Yo, kom op, ja. Ja. Probeer te pakken dat laatste stukje. Ja, kom op. Yes, oké. Nu gaan we weer verder. Holy crap. Dat, kijk daar beneden, jongen. Holy shit. Hoe ga ik daar ooit langskomen, langs dit? Dit is echt misselijk, man. Ja, toch. Corrupter. Hier, oh. Hij is geglitcht. Hard gepoond. Oké, dit is echt chill. Het duurt wel even dat ze dood zijn, maar hij wordt wel hard gepoond. Tantje. Dat is 1 corruptor dan down, hè. Hier, hoppa. Oké, dat is nice. Dan moeten we nog even een beetje beneden. En dan komen die andere corruptors ook. Wow, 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 wow. Het zijn er echt ziek veel. Dit is niet gezond, gasten. Dit is echt niet gezond. Dit heb ik nog nooit gezien, zoveel bij elkaar. Oké, het is maar 1 ding om dit te doen. En dat is echt gewoon serieus een suicide. Op hoop van zegen dit, hè. Op hoop van zegen. Oké, let's do this. Voor Sparta! Oké, kom op! Er doorheen. Nee, dat werkt niet. Regret this decision. Regret. Oh, dat is geen goede optie. Dat werkt dus niet. Hoe kan ik ze... Nou, ik kan ze wel even op afstand houden, trouwens. Kom op, let's go. Kom op. Nee, dat werkt echt niet, hè. Of wel? Nou, wel. 100 damage al op 1 zo'n ventje. Nee. Oké, dit wordt me dood als ik dit doe. Hoe ga ik daar omheen komen? Dit is echt niet zo.
Dit is ook niet meer leuk, gewoon. Hé, hey, daar heb je Elementite, nog meer. Hoe ga ik hier doorheen komen, man? Nog 20 seconden wachten voor een potion. Dit is echt geen optie, dit, man. Moet je zien, het zijn er 5 of zo. Ik heb een idee. Ja, ik heb een idee. Dit wordt wel even een tricky stukje om daar langs te kunnen komen, maar let's do this. Oké, nice. Dan ga ik even een stuk naar boven en dan hoop ik dat ze weg zijn. Gedespawned, net zoals in Minecraft. Oké. Even een stukje naar boven. Nog een stukje. Kom op, yo. Nog een stuk. Oké, hier zo of zo ongeveer. En dan gaan we nu weer terug naar beneden en kijken of ze... Oh, crap. En nu zijn er weer hier dingen gespawnd. Nice hoor. Doe je echt helemaal goed dit. Langs, dank u. Ja, oké. Dit moet even zo oplossen. Dus even bieten. Vast, nee. Ga niet dood. Zo. Oké, nice. En Peter zit daar nu niet echt van alles weer. Nice. We kunnen hier terug naar beneden. En kunnen we er nu langs? Ja, we kunnen er langs. Oké, yes. Dit. That's what I'm talking about. Nu zijn we er echt heel bijna bij de onderwereld. En ik denk dat ik het even een quick view voor jullie laat zien. Maar ik daar ook zo snel mogelijk nu weer weg ben. Want als je... Ja, hier is de onderwereld. Oké. Nice. Oké, we zijn er. Dit is de onderwereld. En er, natuurlijk hebben we ook weer corruptors hier. Hier zijn, komen echt alle enemies bij elkaar. Dit is het ziekste gedeelte van het spel, laat maar zeggen. Ja, dat is niet gezond. Dat is echt niet gezond. Deep fighters. Ja, van alles. Komt allemaal hier bij elkaar. Dit is, laat maar zeggen, het domein van de onderwereld. En echt van de onderwereld creatures. Nou, je ziet hier ook grasdelen van mij dat ik hier al een aantal keer door ben gegaan. Ja, what else? Ik kan jullie nog wel even een beetje het landschap van boven laten zien. En dan denk ik dat ik deze video ga beëindigen. Het is gewoon even een video om te vragen of jullie willen dat ik een Terraria serie ga doen. Nogmaals, ik zou het zo doen als jullie het willen. Ik ga even teleporten naar de burgers. En dat allemaal om daar beneden te komen. Dus ja. Wat kan ik nog meer laten zien? Is Siener. Ik kan jullie eventjes laten zien. Ja, ik kan Corruption even laten zien. Dat is zeg maar de boze wereld. Ik weet niet precies. Oh ja, de crafting zone even laten zien. Wat kan ik nog meer laten zien? Dat is mijn minigun. Nou, hadden jullie wel gezien. Wat heb ik nog meer? Ik heb magic powers. Die hadden jullie volgens mij ook al gezien. Hier kan we die even die slime kapot maken. Gaat eigenlijk na één ding zo kapot. Dus even kijken hoor. Wat heb ik nog meer? Ja, ik denk dat het wel ongeveer was. Hier springen we even naar beneden. En let's go. Dat zit aan die rocket boots. Zo, dan gaan we hier naartoe. Zou je nog corruption? Ja, we kunnen wel even naar corruption gaan. Ja, hier is corruption al. Het wordt helemaal donker. Nou ja, het is gewoon een slechte sfeer. En natuurlijk heb je daar weer die corruptors. Dat zijn echt mijn favoriete dingen, man. Juist. Ik haat ze zo erg. Ik haat zo erg die beesten. Ze zijn namelijk echt ziek sterk.